Tweede Kamervoorzitter Anoushka van Miltenburg heeft afgelopen zomer een bezoekje gebracht aan Zuilen. Zij was zo enthousiast dat zij de stichtingen Tankmet en Buren voor Buren heeft uitgenodigd om naar Den Haag te komen. Er is een bus gehuurd en met ongeveer 50 personen zijn we afgereisd naar de Tweede Kamer. Ik wens jullie allemaal een hele fijne dag en zien jullie straks in Den Haag. Wat vindt u om richting Den Haag te gaan? Gezellig, net een schoolreisje. Ik ben er ook geboren in Den Haag. Maar eerlijk gezegd, in de Tweede Kamer ben ik eigenlijk nog nooit geweest. Dus voor mij is dat ook een leuke ervaring. Jullie gaan zo meteen ook om de tafel zitten. Weet u al plus minus waar het gesprek over gaat? Ik ben benieuwd, ik laat het ook op me afkomen. We hebben geen strakke kaders afgesproken voor het gesprek. Ik ben er 3 jaar terug ook met een groep geweest. En daarom heb ik ook mensen aangemoedigd om mee te gaan. Want het is echt indrukwekkend wat je daar allemaal ziet en leert. Ik vind dat er ieder Nederlander eigenlijk een keer moet hebben gezien. Vanochtend vroeg vertrokken in de luwte na de nacht. 10 minuten op de trein. Zo dames en heren, we zijn in Den Haag beland. We zijn nog over 5 minuten zijn we aanwezig. Dus mocht u uw spulletjes vast willen pakken. Dat u hier bent. Sommige van u heb ik al een keer eerder ontmoet. Hi. En wat ik nou zo ontzettend leuk vond aan jullie bezoek en wat ik ook deel met mijn collega's, is dat ik zeg, zie je, mensen die hebben ideeën en als ze een beetje een steuntje in de rug krijgen, dan hebben ze daarna heel dat steuntje niet eens meer nodig. Ze gaan aan het werk, hè, jullie helpen elkaar, dat is natuurlijk super. En niet meer. Je krijgt er zelf een goed gevoel bij. En dus ik vind het altijd heel erg fijn om terug te horen. Wat snapt u niet? Heeft u daar nog vragen over? En dat vraag ik nu eigenlijk aan u. Want ik heb niet zoveel kans als voorzitter om dat te doen. Dus ik heb deze kans even genomen. Maar ik vind het altijd wel heel erg leuk om vragen van u te krijgen die ik kan beantwoorden. Gaat u gang. We hebben het over de bezuinigingen. Maar nu krijgen we al die immigratie vanaf buitenland. Nu ook met de Bulgaren die hier kunnen werken, mogen werken. Alle voorzieningen krijgen. Wat wij in de afgelopen, mijn ouders al 30 jaar hier zitten, die het op hebben gebouwd. Van hun wordt bezuinigd. Ja. Komt er een groep binnen, die krijgt een handje kantje. Is dat reëel? Als besluiten worden genomen, hoe reageert u daarop? Ja. Innerlijk. Ja. Ik denk dan aansluitend aan wat u net vertelt. U bent wel een soort van voorbeeldfunctie ook. Ja. We hebben voor u een collage gemaakt van alle foto's die dan genomen zijn tijdens uw bezoek. Oh, wat leuk! En misschien als mooie aandenken. Oh, wat leuk! Oh, die ga ik een mooi plaatje geven. Heel hartelijk dank. Heel graag gedaan. Heel hartelijk dank. U bij deze uitnodiging om nog een keer bij ons op bezoek te komen. Dank u wel. In de hal wordt een foto gemaakt. Ik vind het heel interessant dat ik dit mee mag maken. Ja, dat vind ik. Ik heb Maxima ontmoet en we hebben al veel dingen meegemaakt. Maar ik vind dit toch wel de indrukwekkend. Ja, ik heb het nooit eerder eigenlijk zo bekeken dat het ook zo gediscussieerd wordt in een parlement. En voor mij was het best wel een heel interessant moment dat ik al die mensen mocht ontmoeten. Je krijgt er weer een ander idee over het hele Tweede Kamer gebeuren. Alles wat hier speelt en wat er gebeurt en hoe het in elkaar zit. Je ziet het wel op de tv, maar dit is toch een heel ander verhaal. Als je hier echt middenin staat, dat is ja, het centrum van het gebeuren van de democratie.